Zo'n 200 inwoners kwamen waasje naar een speciale themabijeenkomst. In het gemeentehuis in Danwoud kon mensen haar een adviserie litten bij informatiestands, liek als de helpdiensten en wenningcorporaties. Wat brengt jou hier uit? Een beetje nieuwsgierig wat er hier al te beleven valt in Dantimedeel qua wenningen en dat soort dingen. Ja. Voorzieningen. En je wil, als de mensen qua wijn wil je wel wat anders, maar je wordt minder. Je wordt minder, dan wil je wel wat anders. En dan wil je even zien wat er met de mogelijkheden zijn. En die kan hebben we dan net honger, dus vandaar. En wat wil je qua wenjen? Ja, litser en je bent wel gewoon alles gelijk vloes. De speciale media in het gemeentehuis is echt bedoeld om inzorg in de toekomstwensen van senioren te krijgen. Dus daarom vinden we het belangrijk om nou ook weer in gesprek te gaan met onze inwoners en vooral de senioren. Want daar is nog lang niet genoeg voor op een merken. Dus wij willen weten van, ja, wij zorgen mensen naar, wat vinden ze belangrijk, wat is hun behoefte. Dus daar willen we met de mensen gewoon in gesprek. En hij je al een beetje een peteer gehad met een senior en die zei had van, nou ja, als je mijn toekomst, wat van mij? Ja, nou, ik heb wel wat gesprekken gehad en ik wil maar nou niet. Ik heb al even met een mensen gepraat. Die vooral zeiden van, ja, wie wij je grote tuin en eigenlijk zo wel graag wat liefster willen. Maar wel een beetje een tuintje houden, hè, dus net direct in een appartement of zoiets. Nou ja, dat zijn dingen die we graag weten willen. Veiligens is een van de thema's die het sterk libbert onder de beziekers. Nou ja, veilig wijnen. Dat is dus altijd belangrijk om te weten, wat kun je daar zelf voor doen. En wat betekent veilig wenjen voor jou? Ja, veilig wijnen, dat is dus dat je thuis voelt en dat de buurt om elkaar denkt. Ter illustratie over de veiligheid, van de week ben er 2 inbraken vlakbij uw huis. Eén in de kapperszaak en één in de bakkerij. En dat interesseert me nog wel wat de gemeente daar nog een rol in speelt in de veiligheid van de omgeving.